hele leuke avond gehad. Ik heb een geweldige avond gehad. Ja, dit was een feestje. Ja, wel geweldig. Maar een hele mooie avond. Geniale samenwerking. Zeker met zo'n grote groep, om dat alle uit bijeen te krijgen en dat dan ook nog allemaal in een logische volgorde te krijgen. Voor mij als regisseur in de coulissen staan en genieten. Zuster, ging dat eens goed? Ja, geweldig. Je kunt toch zeker geen zeggen boeken bij de bevalling, hoor? We hebben gekeken naar een verhaal wat zich in de straat afspeelt bij dich, bij mij. Zo van wie het geboren werd, tot datgene wat ik ken overkomt. En wat gebeurt er in zo'n 50 jaar? Wat gebeurt er? Is dat nu hetgene wat ze zich daarvan voor je stelt? Ja, eigenlijk niet. Alle emoties zijn over de bühne gerold. Ja, heel liefdevol. Je nest toe is nu maar eens hij van de Freikörperkultur, wa? Ik ga het een beetje ongemütlich, weet je dat? En du houdt het volgens mij ook een beetje koud, wa? Ja, ook natuurlijk iets volks heeft wat ik net heel erg mooi vind. En zeker na de pauze worden er een paar momenten en dat ik echt zo get over, ja jongen, dat hadden we toch, nu hadden we het toch gepakt. Ik vond de muziek heel erg mooi. Het orkest vond ik heel erg leuk. Ja, als ze heen blies, als ze pech. Zelf short. Vooral gewoon. Het is heel erg leuk. Het is echt de moeite waard. Ja, dit mogen ze niet missen. Wenn ze dat niet had gezien, had ze het gemist. Gewoon komen, doen. Prachtig theater.